Well, hallo hier in Sprachland. Das ist von der Juni der 22. Sehr schöner Tag. Ich muss mein grauen Haut absaten, dass kann wir im Schatten schaffen. Ja, wir haben. Was wir hier sehen ist, wir haben hier Feierpuls eingestellt. Und dann habe ich einen Fremdraum gebaut. Nu wil ik een oven met naar 90 tandoor. Je hebt vielleicht met designer gehört, oder vielleicht dabei was, wo sie ein Schwein oder eine Kase oder ein Hühnerfleisch oder iets wat ungeriert backen. Wir haben in Mexiko mal getan, wir haben mal eine Hahn ungeriert gebacken, schmeckt sehr scheiße. Immer Hahn. Und dann steht euch der, wo ungeriert backen, da wollte man lieber in den Oven bauen, was da so erstes ungeriert, aber das Pulveriert, das wir können, du ein bisschen nachchecken, wenn das Fleisch backen wird. Wir waren hier mit Steiner, wo wir hier in den Oven bauen. Na, wo das hier in der Bütterkant rund am Tau bauen. Ich wollte da alle Wiesen Staub, Staub. Und dann hier boven, wo wir uns einen schmacken Daschen abmerken, mit das Loch hier in der Mitte, mit dem Dachsel. Und das wird so sein, dass ungeriert, aber das pulveriert. Und je kann sonst heiß merken als gewellen, so groß oder so klein ist gewellen. Dit is hier vanuit via de Bernerkant 32 zal. En dit is hier 46 zal. Dat is lang. En nou wat ik nog daar had, ben ik hier dubbel 2 bij Feierschau hier, weil ik nog zo'n installation fashion. En aan de buitenkant wordt de tomjakken van de Bern wordt blaas rondom. En daar waar we hier den Oven hier näher schustern, ich will dort wiesen. So, ich hab mich gleich dort und ich habe mich noch lange Zeit gefreut, so muss sein. Ich hoffe, die proben das vielleicht auch. Und wenn nicht, dann die wo ein Loch klären, dann die das ungeriert, aber ich dachte, dann steht da mal ein kleines Raum krüpen, in einem Blatt. Wo das hier so, wo kein Fan stehen, wo ein bisschen Fan Kaffee trinken oder ein anderer bisschen Fan trinken, hier stehen und checken und bewundern uns das alle. So. Wel, we zijn weer tijd. Ik leid dat wat zeer fijn dan reden hebben geswitcht. Zo nu lijkt waar we schaffen. Ik heb nog een beetje mixerbloed aan mij. Zo, de reden moet ook al zijn. Zoals het gezien kan, hier is het frame wat ik nu laatst wijst. Nu heb ik hier wat cement klaats nemen. Schmeckt lekker merken. Hier werden we dan nu boven den oven abmeren. Hier heb ik nog een klaats. En hier heb ik irgendwo een kleine dekje naar merken dat er een beetje een laflag is. Dat je een beetje laf holen kan. En dan hierboven wordt je dan dat grote lag zijn waar het vlees wordt aanhangen. Dat wordt je doet aanwijzen. Maar dit nu vangen we aan te beschaken. Nou zet maar, nu kijk maar, nu hebben we al een fijn aanvang hier. Ik leid dat wordt zeer beschaken, maar eerst moest we het alle gelijk merken en de vloer merken met cement. En nu hebben we al 3 schichten, al de 4e schicht aangevangen. Hier heb 1 kei zijn. Door hebben we een beetje een wand, een beetje een laflag. Dat het door een beetje uitholen en aanholen kan. En immerhaan, morgen werden we dat zijn ganz wat boven valt te meren. Dankzij. Door, nu kijk maar, we gaan hier bij 300 telen. 9 telen hier in Kanada zijn aber ganz gerasselijk die zak. Ik kreeg deze gebrokte, die kreeg voor 20 cent het stuk. Dat zijn oude, die werden ongerierd. Die werden maar weer begroefd. En we gaan wat ik dan doe, dan maak ik alle afwassen dat die worden toepakken met cement. Maar zoals ik dan zei, mijn arbeid is gebillig, ik schaf met hem zand. Kijk, die als je maar niet gekomen, maak ik dat zelf doen, maar we gaan. Nu doen we de allerbeste afwassen. En dan werden we ons oven wieder merken. Zo, het nog een beetje schijn. Ik heb er weer veel, wil je oude telen kijken, die reinwaschen, dat is niet kijken. Nou ja, het verste moet je dan nog maar wat eten. Zo, we gaan hier tacos met carne de surco. Als je dan dat schobelen tacos. Dat is vielleicht een beetje einfach für uns zu merken, aber ich weiß sein, Hannover schmeckt das sehr. Erscheinen hier haben ein bisschen Panchito, das sind von Polen. Mit so einer Polonia Sausage, Wurstjes, sehr erscheinen. Hier haben wir noch ein bisschen Fideos oder gebratene Nudeln. So, leider was sehr erscheint schmecken. Mir schmeckt das immer sehr erscheinen, wird einfach das einzige Mal waschen ernten. Na, was läuft ja? Es fängt an te beschaken, smaak te laten.
Hier ligt wat een Dial Fleischsternchen aan dat 26 oder 28 Saal am 30 Meter. Hier doen we toch mal op Irms à la Brava telen op meer. Nou ja, nu kijk je mal. De teelarbeid die hebben we dan nu voor. Dan hebben we 40 Saal hoog. Waarin hebben we dat laflag. En nu willen we den 3 loten en dan morgen willen we weer arbeiden. Nou ja, dat gaat je zaaltjes weer. Nu hebben we hier boven al een frame opgebouwd. En maar tijd waar we hier aan de zijden dat alle tomjakken van Bern ook met plaatje rondom. En dan willen we dit van ieder schaden hier rondom aan de buitenkant. En dan, zoals je zei, kan zijn, ik ga het frame heel rijden, waar we hier een daken op smelten. Zo, dit is alles wat ik voor deze week wil doen. Nächste week wil ik weer schaffen. Hey, vandaag is Canada dag. Hier hebben we een beetje chorizo en dan meerdere soorten worst, alle soorten, Polish sausage. En daar hebben we nog andere soorten worst. En hier broeden we gerijnsterk. Nu willen we frijoles charros maken. Vandaag is Canada dag. Dat is een hele dag. Zo, ik weet niet wat het zit, want ik roep een valje worden van te kijken. Zo, nu broeden we dat vlees al een beetje. Al dat worstjes en chorizo en alles. En daar willen we dat maken schabelen. Frijoles charros vandaag. Nou ja, vandaag is de Canada dag. Dan check je mal. Dan doen we hier nog voor een beetje steaks bakken. Oeh ja. Wat check je mal. Sehr schijn. Nu check je mal deze frijoles charros. Oh, dat ruikt aber sehr schijn. En dat smaakt ook sehr schijn. Oké, zoals je zien kan. We hebben dat nu van de binnenkant allebei met plaat beschreven. En dan vellen we den met hier op, zo hoog wie dat wel. Dat eeuwige waar we dan hier een smentdag opsmenten. Zo dit zit het dan van buiten. Al die blaad, ik had het oude blaad heramleggen, zo gebruikte ik dat. Omdat we allebei in Bern nachschrijven, dat we kan hier naar vellen en dan door aan den tegel overnemen. En zoals je zien kan, ik heb nog een deel tegel in eeuwige gehouden, die heb ik toen dan bloos ramgevliet. En dan steed hij bloos eens voor de ram zetten. Blijft de hette alle beren en we gaan. Nu wordt het kans. Val hier het vel. En dan de boven nog met zo'n op. En dan willen we door ijs aan en dan willen we dat eeuwige door vals smerten. Ganz paar boven, zoals je zien kan, dat frame eerst door. We dan dat op smerten en dan een daksel toemaken. En daar willen we onherten en vlees bakken. Ja, nu kan je zien, nu hebben we de laatste 3, 4 saal hebben we gravel of zo neergepakt. Dat is even gepakt dat het hard is. En nu zijn we rijdt om smenten opgeven. Nou ja dan, dat is hebben we hier nu smaak bij. Nu willen we smenten hier en smenten. Sehr vernünftig gekommen. Mir wordt gezegd, ik word niet ongeskreven, maar ik er voll gesmerd had. So. Ik speel me nu een beetje, word niet geniet, een beetje smert hier, dat er schwin alle voll smerten door dag door eeuwig. En daar willen we ongesmerd. Dat kan je zijn, maar maar wel dat gaat, want dan wel dan is het een weg. So we zijn meest vorig en dan willen we ons schijnend ongesmerd.
Nou, zet ze mal niet houden, dat ik al smakvol gesmeerd. Zeer schön. Nu kijk mal, nu hebben we den oven fertig. Dat Dachsel hebben we besteld. Nächste week maandag of dinsdag wordt het hier zijn. En daar willen we den aanhärten. En daar willen we mal zijn waar het schafft door het vlees bakken. Dat een keer zijn, dus dat laflach. Dat heeft me zeer fijn gelegt. Ja, ik heb die merken je ook zoiets wat staat. Dat is alles plus je brukt het halt. Smert moest ik me kijken, maar het eeuwige heb ik alle gegeven gekregen. Dankzij. Ja, dit is dat lach waar het vlees daar worden aanhangt. So. Ik hoop dat je nächste week komen we wat door en dan worden we dat wijzen. Nu kijk je mal dit. We hebben van der gruwelijke geschaft. We hebben wat steaks even gehouden. Dat ik wat zeppelen, bruinbroden en een beetje pilsje, zo'n mushrooms, jalapenos. En nu doen we het alle tegen onder en nu willen we ons tacos maken. Of fajitas, wat immer. Direkt en weer gruwelijk zijn zo. Eerst wat even blijft zal gaan. Niet waschmeten, dat plus topen met zeppelen, gesnik en chili en eerst wat tegen onder. Dat je hebt eerst wat zeer schijne tacos. Proef dat. Ja, nu zijn we rijdt om tacos maken. Hucha. Stund van der klok 5 morgens op. Bakten wat tortillas. Zelfs gebakte meeltortillas. We ons de hier een klein beetje opwarmen. En daar willen we tacos maken. Ik wil het nog eenmaal wijzen. Check hem al. Oh, dat ruikt er zeer schijn. Zoals ik zei, waar je eerst wat even gebleven hebben. Alles uit een topen hier en dan kan je tacos maken. Oké, nu hebben we hier fresh, zelfgemaakte tortillas. Die hebben we even gebleven een steak met gebroedene jalapenos en zeppelen en een beetje gesnik. Dat is zo einfach eenmaal. Waar je eerst wat even blijft zal gaan, dat is dan waar je gemolden vlees gaan, ground beef er is wat, check maar dat. Dan wat we dan doen, is dan doen we door vielleicht een paar bieten avocado nemen. En dan hebben we omkast. Kijk maar dat. Krijgt ze staat. En dan willen we ons Mexicanische coco maken. Ja, kijk maar. Krijgt ze staat. Yes. Ik hoop je merken dat ook. Dat is einfach. Schmeckt schändlich zijn. Nou, nu kijk maar dat. Nu moet ik het einfach lopen. Hier hebben we nu ons oven. Die worden nog een naam opgeven. Vielleicht heb je een naam verdiend. Je moet wel een naam nachecken. En we hebben hier breda bekleid. Hier nieuwe neeld. Dat zijn oude breda wat we hebben van pallets weer aangereden naar de palettes. Hier hebben we een beetje lichte breda. Dat hebben ze in de stad. En ik wil hier nog zeggen. Ik zag am Anfang van de video zit ik, daar word ik hier rondom nog zo'n installation nemen. Weil dat brokwerk, ik deed een beetje te studeren alles en dat brokwerk. En anyway, en ik zie dat worden van Steinerburen. Maar ik krijg zo billig zo'n smaken telen. Dan denk ik met telen. Dat schafft beter met die schaffen. En ik wil hier nächste week, wanneer we tijd krijgen, Barbacoa maken in deze oven. Ik wil hier nog een frame naar maken. Ik wil dat wijzen dat we kunnen ons vlees te neer zetten en neer hangen. En dat Dachsel heb ik besteld, dat zal maandag hier zijn. En nächste week heeft het Barbacoa gemaakt. En ik wil zijn een video te maken, zo ik hoop dat lukt me. Dan kan je dat zijn, zo. Had een schijne week een en mag God je zijn. Arriba, Strakland! Ik weet dat niet bloos nog helemaal rond aanwijzen waar het zit. Ik leid dat dit zeer smaakt. Dus een keer zijn, dan hebben we dat laflach, dat wend. Dat je met laf holen kan. En de verren heen had ik met lichte breda en dan zien had ik met donkere. Dus daar maar een beetje punt als af. Nu wil ik nog wijzen waar het hier bij aan zit. Ja, dat is 40 saldiep. En we gaan hier wel een smak het rond het laaksel even. En dan wel we vlees bakken. Dankzij.